Wammers zei Joertje in de Rjochter dat hij aan alle eisken van het turnboen voldocht om naar de Olympische Spelen te kennen. Zo had hij al vormbehoud toont, wil Zonderland dat de komende wannen nog maar 10 liter mat, vindt Wammers. Toch had het boen Zonderland intussen afvurdigen naar Londen, om te Vries de beste kansen had op een medaille. Sporters die naar de Rjochter stappen, het komt heel iets vaker voor. Dat zei het advocaat Anton de Haan van het Jereveen. Iedereen is misschien wat individualistischer, maar iedereen wat mondiger. Ja, en dat zal misschien ook wel terugwerken in de sport. En waar gaan dan de conflicten vaak over? Gaat ze dan over selectie of ook over andere dingen? Ja, nou vaak hoe selectie, de hichte van de eisen die ze stellen. Of de manier waarop die eisen kenbaar maken worden. Vaak gaat het om voetballers die het in de clinch liggen met hun bazen. Maar ook conflicten in andere sporten komen heel iets vaker van de Rjochter. We hebben procedures van een springruiter bijvoorbeeld. Nou, Lietse Bond, een sport die net al te vol op televisie komt. We hebben een procedure over een baanwielrenner, die wint het niet eens, maar de selectieprocedure. Nou ja, zulke soort dingen van Lietse Bond, Lietse sporten, ja, die gaan toch ik de boer op qua rug. De advocaat denkt net dat Wammers de rechtszaak winnen zal. Ik snap zijn gevoel wel, hè, dat hij denkt van, nou, laat ik het toch maar proberen. Ik geloof dat er bij vorige Olympische Spelen ik al de naaste zie het en nou weer. Nou lijkt het wedstrijd te wezen. Dus ik snap wel dat hij probeert om toch gewoon een kans te maken. Alleen ik denk dat de selectieprocedure, hoewel soms wat omslachtig, toch nog wel duidelijk is.